Voorzitter, dank. Ik moet eerst even iets rechtzetten. Ik heb kennelijk in de eerste termijn gesproken over mevrouw Marcellina, maar dat moet de heer Marcellina zijn. Excuses daarvoor. De motie. Voordat ik de appreciatie zou geven, hecht ik eraan om te zeggen hoe de procedure gaat binnen OESO afgesproken. Curaçao maakt onderdeel uit van het Inclusive Framework van de OESO. De OESO maakt altijd, eens in de zoveel tijd, een peer review. Dat is actiepunt 6 van het BEPS. En dan wordt er heel goed gemonitord of de verdragen die gesloten zijn door alle landen, die onder de OESO vallen en dat Inclusive Framework, of die ook daadwerkelijk worden nagekomen. En het is naar mijn mening niet juist als wij nu als Nederland daar nog eens een extra evaluatie op gaan doen. Want dat gebeurt al in OESO-verband, Inclusive Framework. Nederland doet dat met geen enkel ander land. Nederland maakt wel afspraken in belastingverdragen en er zijn contacten. Dan zouden wij dit nu gaan opleggen, want zo kan ik niet anders zien, aan Curaçao, terwijl het om een verdrag gaat tussen Curaçao en een derde land. Dat lijkt mij volstrekt onjuist, dus wij zouden deze motie ook willen ontraden. Hij kan natuurlijk ook nog ingetrokken worden. De Marcellina. Ja, stappen? Ja. Ik wou de staatssecretaris ook vragen dat deze motie niet druist tegen het statuut. Omdat het echt, als hij zo net heeft beschreven, druist deze motie niet tegen het statuut als het aangenomen wordt? Ja, voorzitter, dat is natuurlijk een vraag die de minister primair moet beantwoorden. Maar u heeft uit mijn formulering precies kunnen halen hoe de minister en ondergetekende daarin staan. Ik heb bewust de formulering gekozen dat dan de indruk zou kunnen ontstaan dat Nederland iets oplegt aan Curaçao. A, wat ze zelf niet doet met belastingverdragen die ze sluit. Over een belastingverdrag wat een autonoom land, Curaçao, in het Koninkrijk met Malta sluit. Nou, ik ga verder geen staatsrechtelijke bespiegelingen doen over het statuut, maar voorzitter, ik denk dat er geen woord Spaans bij zat. Ook geen papiamento. Ja. Komt erbij. Bom dia. Ja. De heer Itzinga. Ja, dank u wel.